iedere keer. Ja. Eén, hè, moet ik gooien. Mensen erger je niet. Hoe zit dat in Zweden en in België? Ja, het is een grote spelletje natuurlijk. Oh ja? Nee. Wat weet jij van mensen erger je niet? Nou, dat je je flink kan ergeren. Ken je het wel in Zweden? Ja, via mijn knuf noemen we dat in Zweden. Ik verwacht eigenlijk wel dat het vandaag inpakken en wegwezen wordt. Ja. Ik weet dat wij zijn een beetje beter in dit spel dan Cambuur. Het wordt vrij warm, ik denk dat het zweten wordt. Ja, ik heb een goede hand en Kenny ook, die opereert. Lekker, zegt die één. Wat is man. Nee! Ja! Nee! Goed Arlen! Nog een keer 6. Ja! Die moest weg! Top voor hem zeg. Moet hè, je staat daar hè. Nou. Doei. Heb je gezien hier? God. Jammer Kenny. Help toch even met de andere hand gooien. Wat een leuk spel dit. Ja! Arlen! 4, 5. Eentje binnen. Opluchting, ja zeker. De eerste is binnen. Nou! Allee. Aan mij. Lekker box. Ja, box. Kom aan, box. Sorry, box. Ja, lekker box. 1, 2, 3, 4. Die is binnen. Ja, heeft eentje binnen. Juist. Lekker zeg. Ja, die bent. Maar nog. Zo. Dat was 5-2. Het is nu 6-5 achter, hè? Ja. Is het zo? Ja. Zo! Ai. 5 Kenny en 5. Yep. Hoppa! Je reactie? Ja, dat is mooi hè. Zal dan niet met 2 keer 5 binnen zijn, dan wel? 2. Onverdiend. Je pakt hem. Ja, makkelijk. Ik denk makkelijk. Verdorie. Robert, hoe moet je dit verkopen aan je teamgenoten? Zo lang mogelijk stilhouden. Ja, eigenlijk Ja, wat? Zeg dit moet wel worden. Dit wel weer.